Goedenavond, bonsoir. Welkom op de persconferentie na de wedstrijd tussen Dender en Sporting Charleroi. Bienvenue à la conférence de presse. We geven het woord eerst aan de trainer van Sporting Charleroi om zijn analyse van de match te geven. Alsjeblieft, Rick. Merci. D'abord, félicitations à Dender et mon collègue avec la victoire. Donc, félicitations. On n'a pas bien commencé le match par rapport à les choses qu'on a discutées avant le match. Parce que ça commence avec le but. On donne un ballon dans l'axe. Et on a dit qu'on ne va pas faire ça aujourd'hui. Donc, ok, il marque ce but. Et après, on a essayé de jouer notre jeu. Pour moi, c'était trop lent qu'on a joué. Mais je trouve que c'est surtout dans la dernière partie du terrain qu'on doit améliorer. Je trouve qu'on a bien défendu ce soir. L'organisation était bien. On a presque rien donné. Bien sûr, il y a des moments de transition, mais on savait qu'ils étaient très très bien dans les transitions. Mais on a bien géré ça, vraiment. C'est dommage aussi que quelqu'un avec du créativité, comme Parfait Guiagon, était blessé. Ça, c'est aussi compliqué pour nous. Mais quand même, le deuxième mi-temps, on a essayé tout. C'est pas la mentalité. On a vraiment essayé tout. On a joué offensif. Mais ça nous manque de créativité aux dernières parties, de la qualité avec les derniers passes, les crosses. On a eu 7 ou 8 corners, des coups francs, des choses comme ça. Et on doit créer plus avec ça. On a 70% du possession du ballon. Et donc, je trouve que c'est pas la mentalité, c'est pas l'organisation. C'est justement qu'on doit travailler à l'entraînement pour créer plus. Et donc, si tu crées pas assez, tu peux jouer ou c'est possible que tu aies 70% de possession du ballon, mais ça c'est rien, c'est des buts que tu dois marquer. Et donc là, c'est le travail. Donc encore félicitations pour Dender. Dank u wel, Rick. Ja, Vincent, proficiat met de 3 punten. Hoe heb jij deze wedstrijd beleefd? Ja, dank u wel, Rick, voor de felicitaties. Goed, wij hebben heel veel respect voor Charleroi, die voor mij een goed team is, met een aantal heel goede spelers, die heel goed gecoacht wordt ook. Dat zie je, die ook terecht in de top 5 stond voor deze wedstrijd. Die derde beste verdediging heeft als je expected goals conceded bekijkt. En ook de 5e of de 6e aanval, dus die gewoon op zijn plaats stond daar in de top 5 door het spel wat ze geproduceerd hebben. Dus wij wisten dat ons vanavond een grote challenge wachtte. Dat is ook zo gebleken. De wedstrijd begint goed voor ons met na 12 minuten schitterend doelpunt van Lennart. En ik denk dat we daarna ontzettend goed hebben verdedigd, vooral in het laatste derde, met heel veel vanuit een goede structuur, maar met heel veel overgaven. 3 centrale verdedigers waren top, ook de zijkanten vrij goed verdedigd. Michael heeft ons op 2-3 momenten recht gehouden, want ook daar heb je dan nodig op een aantal cruciale momenten. Maar aan de bal vond ik dat we veel te weinig gedaan hebben vandaag, waardoor het eigenlijk heel vaak eenrichtingsvoetbal was, zowel in balbezit of vanuit de tweede ballen toch even het balbezit op de helft van de tegenstrever houden en hun ook in een bepaalde organisatie duwen, zodanig dat je ook een klein beetje ontsnapt uit je eigen laatste derde. En zeker in de laatste 20 minuten waren er een aantal uitstekende transitiemogelijkheden die we ook niet goed uitspelen om de score verder uit te diepen. Dus ik ben zeer tevreden over de 1-0 uiteraard en de overwinning tegen nogmaals een heel goed Charleroi. Alleen moeten wij in de toekomst wel meer gaan doen, ook in dergelijke wedstrijden aan de bal. Maar uiteraard, clean sheet is altijd goed. Het is ook slechts de tweede van dit seizoen.
Dus af en toe moet je ook op deze manier wedstrijden winnen. En als je op een mindere dag, zeker en vast aan de bal, een wedstrijd kunt winnen, dan is dat goed. Uiteraard zijn we over die 10 wedstrijden tevreden met waar we staan. En ook met de prestaties die de jongens consistent over de 10 weken heen hebben geleverd. Maar ik kan niet zeggen dat wij vandaag een top wedstrijd hebben gespeeld. Defensief wel, maar offensief kan het en moet het heel veel beter.